Mamma, kijk maar naar die... Laat me niet zien. Oh, ja. Kom. Ja, hij moet toch verlaten. Maar niet dat hij het droeg wordt. Kom hier af. Lekker, hoe lang mag ik het daar van je dag? Oh, nee, nou, heb je al. Mijn week op hebben met echt gelukkig. Maar we mogen je aanpassen. Alsof we bij die geen aanpassen. Als je nieuw wordt, gaan we aan de kant af.